Ik ben blij iedereen te mogen verwelkomen op mijn kanaal. We blijven niet kennen over het CRODO-project. En om preciezer te zijn, laten we het hebben over de woorden. Bereid popcorn voor je we beginnen met het tweede nummer. Ook laten we verder gaan met wit papier via opinie de woorden. Wat zien we hier? Om de om te beginnen bindt het CRODO-project zijn en hyperprojects en hotbot aan dit is een zeer welijzende en gedige punt die op een enke platform beschikbaar is. Ik zeg dit jeten ervaring omdat ik heb deelgenomen aan launchpads al Kaiser Finance Game Fi en Polka Startup. Wat het is deze bot verwoerste ever de nieuwe IDO op het Kronos platform en versluiten edet ado te wuzet moet in de slot. Laten we word weten lament het Vulhende wordt een tijd komt omdat wanneer er een groot aantal mensen op dit platform zijn. De site er niet aan blijft gaan hen naar behoren zal werken. Bijvoorbeeld in de periode van aflossing van toegezen. Dit is ook een zeer belangrijk aspect dat het platform bij maakt dan ieder. Verwolks is beter iconus naar mij. Mening iets dat het echt uniek maakt. IDO is een spapelsysteem vervolensis wat ook heel belangrijk is. Is het voor ambassadors dat dit gunstige voorwaarden voor hen zijn. Wat bedoel ik op dit platform is hier een tabblad voor ambassadors. Door ons report te registreren, zien we met hoeveel punten we krijgen voor een dag. Bijvoorbeeld volgens Artmem we krijgen 50 punten. In feite zullen ik het niet op meer dan een platform winnen. Daarom moet het grabberkonken, want Kunnen nog steeds registreren en jezelf proberen als ambassadeur van dit project. Er zijn nog 11 dagen nog tot het snijden van deze tour. En dan krijgen we voor een paar medium tokens voor dit project voor web. We gaan door naar het land te worden om het publiek te bereiken bij het dit werkleid gebruiken van de CRODO pro-intiek zijn pro-intiek grammatoleisjes on die wikkel. Wat mij ook versbaste en ik realisorde metan dat dit project zeer succesvol en naukwerg de jervinig van our platforms jeet het werden analysarde. Nou, dat is alles wat ik heb als we het hebben over de wereld horizonten, dan is het CRODO-project uniek in onze tijd. Verret niet te abonneren op mijn kanaal, want in de volgende nummers wordt het nog interessanter om het leuk te vinden. Maar meer het niet om in de reacties te schrijven als je vragen hebt en alle krachten voor het project onder de video zie ever.